Het is wel een hele mooie doos. Honderden dozen hebben de vrijwilligers van de Schoondozenactie de alronde weekend door de handen gehad. In het Lieds Verwerkingscentrum in de herberg in Dokkum. Alle schoondozen die in Nederland inleveren worden nagezien en gecontroleerd op dat alles erin zit wat er eigenlijk in maakt. En dat er geen dingen in zitten die er net in maaien. En dat er genoeg in zit, want ze willen geen lucht vervoeren. Zeggen ze altijd cynisch. Dus ja, dat zijn ongeveer de dingen die we hier doen. Mijn man die doet alle dozen die het kleer binnen in de ruilcontainers. En dat is ook een vak apart, want dan als wij het wel maar kinderen 50 in en dat hij doet kinderen 100 in. En dat komt wel even correct. Al 30 jaar is er een Lieds Verwerkingscentrum in Dokkum met verschillende generaties van vrijwilligers. We hebben een groepsapp, we hebben altijd een hele protocol. En we zijn er een hele jaar terug mee aan de gang. Want je kan wel zien, we hebben hier heel veel bijfilmmateriaal. En dat we het inzamelen, keertje spul bij kringlopen. De handwerkgroepen in Dokkum en in de regio, die haken en breien moetsen en sjaals. Omdat wij eigenlijk altijd onder de kaart lopen. En dat is door zijn heen gaan, door er een moets af een sjaal in. En er ben gewoon die meidje Barbie kleding, die klaaien de Barbies mooi om met 2 setjes kleding, zodat de famkes er ook nog mooi met badje kan. In Dokkum kunnen er geen schoondozen meer inleveren worden, maar de komende 2 weken kan dat nog wel op oren plakken in Friesland. Dat is in Drachten, in Sneek, in Ljouwt en in Jervin. En de precieze data en tijden die staan wel op de website van Schoenendoosactie.